Ik werk in een consortium met onderzoekers. We zijn heel erg geïnteresseerd in dat concept van sporthelden. Die spelen een belangrijke rol in de maatschappij. Maar als we in Nederland nadenken over sporthelden, het soort van klassieke verhaal, kom je al gauw terecht bij, ik zeg een Johan Cruijff of de andere grote namen. Maar we zijn geïnteresseerd in misschien nieuwe sporthelden en ook sporthelden die een andere afkomst hebben of een ander verhaal. En we doen veel onderzoek naar Caribisch Nederland, sport op de Nederlandse Cariben, op Curaçao, op Aruba. En toen ik daarbij kwam, de eerste persoon die in mijn hoofd kwam was natuurlijk Tjerendi Martina. Dat is iemand die vanaf 2012 maar een ontzettend bekend figuur is geworden in Nederland. Daarvoor was hij natuurlijk ook al op Curaçao, de Nederlandse Antillen, waarvoor hij eerder uitkwam. En daarom besloot ik mij te gaan richten op Tjerendi Martina. En in het specifiek was ik heel erg benieuwd naar hoe kan het nou dat... Uiteraard was hij een geweldige atleet, of is een geweldige atleet. Hij is wel net gestopt met rennen natuurlijk. Maar hoe kan het nou dat hij zo populair was geworden in Nederland? Waar we hem in reclames zagen, noem een talkshow. Hij werd nagedaan in bepaalde satirische shows. Dus hij werd een ontzettend groot mediafiguur. En ik was benieuwd, hoe is dat nou eigenlijk zo gebeurd? En wat zijn de ideeën of wat zijn de verhalen over Martina die zo resoneerden in Nederland? Hoe heb je deze onderzoek benaderd? Ik ben eigenlijk gaan kijken naar, Tjerendi werd heel bekend in 2012 in Nederland. En eigenlijk tot 2024 kwam hij uit voor Nederland op de Olympische Spelen. 2024 op standby, dus niet hem. Maar goed, we tellen hem mee. Dus 2012 tot 2024 heb ik rondom de Olympische Spelen alle kranten erop nageslagen. Dus wat zeggen de kranten over Tjerendi Martina? En daarnaast heb ik ook op tv beelden verzameld. Dus als Tjerendi op tv kwam of er werd over hem gepraat, dat heb ik verzameld en heb gekeken, wat zijn nou een soort van terugkerende patronen of terugkerende ideeën of verhalen die je constant hoort terugkomen als het over Tjerendi gaat. En dus zo heb ik het een beetje aangepakt. En daarnaast heb ik ook onlangs, nadat ik die analyse had gedaan, zeg maar qua tekst, qua video, ben ik naar Curaçao geweest en heb ik ook met iemand van zijn mediateam kunnen praten, maar ook met Tjerendi zelf, over mijn onderzoekbevindingen. Dus ik heb het ook er met hem over gehad. En wat zijn nou de bevindingen? Ja, dat is een goede vraag. Nee, dus wat mij opviel is, ten allereerste, alle media-aandacht voor Tjerendi is ontzettend positief. Dus waar gaat het voornamelijk over? Hij is een hele optimistische man. Hij is echt een inspirerend figuur, want hij brengt wat positiviteit. Maar tegelijkertijd viel het me ook op dat de manier waarop die positiviteit werd besproken, dat heel vaak eigenlijk ging in termen die hem bijna als een kind neerzetten. Heel erg positief, maar ook hij werd vaak de knuffelbeer of een troetelbeer genoemd in de media. De nieuwe nationale troetelbeer. En ook één quote die me altijd bijblijft, die uit een Nederlands artikel komt van... verwacht bij Tjerendi geen diepgaande antwoorden, stel niet al te moeilijke vragen. Weet je, die ondertoon zat er vaak in. Dat is voornamelijk, en dat is iets wat we ook in de academische literatuur veel zien terugkomen over atleten van andere raciale of etnische achtergronden. Dat ze bijna als een soort van entertainer worden neergezet. In plaats van de atleet die Tjerendi ook is. Want toen ik met hem sprak, maar ook wat je over hem leest, hij heeft ontzettend veel opgeofferd voor zijn carrière. Hij is een ontzettend gedreven atleet. Maar dat verdween eigenlijk heel erg in de Nederlandse media. Ja. En dat vond ik wel een heel opvallend gegeven. En dat getuigt er een beetje van, mijn optiek, dat in de Nederlandse media, vooral de sportmedia, en wat belangrijk is om te weten over de Nederlandse sportmedia, dat is overweldigend witte Nederlandse mannen die daarin werken, dat die denk ik een heel beperkt repertoire hadden om Tjerendi te beschrijven. En dat ze dan een beetje terugvielen op al bestaande stereotypen over, laten we zeggen, Caribische Nederlanders of over zwarte atleten. Daar zijn bepaalde stereotype ideeën over. En ik heb het gevoel dat toen Tjerendi bekend werd, dat hij op tv kwam, dat een paar van de ideeën waren waar heel veel op terug werd gevallen. Een ander idee wat bijvoorbeeld ook heel erg naar voren kwam, of iets wat heel erg... Tjerendi heeft een gouden tand. En dat in de Nederlandse media, wat echt bizar vaak naar voren kwam, was... Als hij op tv kwam, werd er ingezoomd op die gouden tand. In de media, één quote die me nog bijblijft van... Daar loopt Tjerendi, zijn gouden tand blinkt in de zon. En ik vroeg me ook af, wat is nou die fascinatie, blijkbaar, in de Nederlandse media met die gouden tand? En daar ook ben ik weer de academie, dat doen we als wetenschappers. Gaan we de academische literatuur erop nagaan, wat wordt daarover gezegd? En dat blijkt ook wel dat er een best wel bestaande literatuur over is. In de Nederlandse of in Europese media over blinkcultuur of over het gebruik van juwelen in zekere zin. En dat het ook een manier is in zekere zin om iemand als exotisch of als anders neer te zetten. Dus er waren vaak dus best wel subtiele manieren waarop, naar mijn gevoel, Tjerendi
op een bepaalde manier in de Nederlandse media werd neergezet, die hem dus neerzetten als bijna een soort van entertainer, maar ook als een soort van exotisch anders persoon, zeg maar. Het is raar, want het klinkt, er is duidelijk een negatieve toon, maar aan de andere kant eigenlijk ook populair. Dat zou toch positief moeten zijn, toch? Dus wat is dat? Ja, nee, en dat is ook het, als je mensen spreekt waarschijnlijk. Ik denk als je hier nu op straat mensen gaat interviewen, iedereen, als je het zegt, geweldig, ontzettend positief, ontzettend leuk. Dus een ontzettend positief verhaal. Maar wij als wetenschappers gaan dan toch altijd kijken, oké, dat is weer gebaseerd op eerdere associaties of ideeën die al bestaan. Wat zijn nou die ideeën die in de samenleving heersen over bijvoorbeeld Nederlandse of Caribische mensen van Curaçao bijvoorbeeld. En dan kan er dus op hetzelfde moment kan iets heel positiefs zijn, maar tegelijkertijd kan daar wel allemaal associaties onder liggen die in principe best wel negatief zijn. Want het zet iemand neer als, niet als een volledig mens bijna, maar het zoomt in op bepaalde elementen die dan zogenaamd interessant zijn. En wat vind je zelf daarvan? Ja, ikzelf, de insteek die wij als onderzoekers hebben is vaak vanuit een soort kritisch perspectief. En we vinden het belangrijk dat, omdat sport en sportmedia zo ontzettend populair zijn, zien we dat als best wel belangrijke, eigenlijk bijna als een plek om te leren over verschillende nationaliteiten. Veel mensen die je spreekt, heel vaak kan je een bepaald land herinneren omdat je het op de Olympische Spelen hebt gezien. De sport speelt ook een heel belangrijke rol in ons leren over verschil, over culturen, over landen. En dus wat ik als wetenschapper belangrijk vind, is dat dat we die rol herkennen van sportmedia. Het is een plek waar het niet alleen over sport gaat, maar ook over verschil, over identiteit. En ten tweede dat we niet vervallen in stereotyperende benaderingen in de media. Dat we kritisch, en dat er ook binnen de sportjournalistiek of de journalistiek in brede zin kritisch wordt gereflecteerd op hoe praten wij over mensen van verschillende afkomsten. En hoe zorgen we ervoor dat we niet altijd weer vervallen in, oh kijk, hij komt van Curaçao, dus hij is altijd vrolijk. En nu was Tjerendi vaak vrolijk, dus dat is maar tegelijkertijd is het ook weer, als je dat constant blijft herhalen, wordt het ook, hij heeft ook veel andere dingen aan zijn identiteit die veel minder werden benadrukt. Wat moet er nou gedaan worden om een verandering hierin te brengen? Nou, ik denk, zoals ik het al eerst al zei, is bijvoorbeeld best wel, ik heb ook in eerdere studies meegelopen op sportmedia-redacties en het eerste wat je opvalt, iedereen ziet eruit zoals ik. Iedereen is man, iedereen is wit. Grof gezegd, natuurlijk is er hier en daar wat van, maar over het algemeen is er een ontzettende homogene cultuur. Dus er is best wel weinig verschillende ervaringen, denk ik, met diversiteit al binnen die redacties. Waardoor er ook weinig kritisch vermogen is om te kijken, ook als ik mee ging kijken van hoe wordt er nou gepraat over beslissingen, redactionele beslissingen of over bepaalde spelers. Er was eigenlijk maar één soort ervaring waaruit geput werd. En die wordt dan als een soort van de universele norm gezet. Dus ik denk diversiteit op de redactievloer, dat al een belangrijke stap kan zijn. En ten tweede, een soort van kritisch reflecteren. Sportmedia, zoals kan je misschien ook getuigen, mediawerk is dynamisch, is snel, is stressvol. Er is weinig tijd voor kritisch reflecteren op hoe heb ik dat nou neergezet of hoe hebben we het daar met z'n allen over gehad. Ik denk dat het toch, ondanks dat het zo'n dynamische en drukke wereld is, belangrijk is dat er op bepaalde momenten reflectiemomenten worden ingesteld. Om even weer terug te gaan, bijvoorbeeld bij de Nederlandse media, Tjerendi, in 2012 al bijvoorbeeld, ontzettend populair geworden. Maar laten we nou eens gaan terugluisteren. Hoe hebben we eigenlijk de hele tijd over hem gepraat? Wat zijn nou die terugkerende dingen geweest? En ik denk dat je daar al best wel wat van kan leren. En tenslotte, is Tjerendi nou wel een Nederlandse sportheld of niet? Ja, dat is een goede vraag. Kijk, ja, natuurlijk, in de zekere zin, hij is een sportheld. In de zin dat ik denk dat mensen kennen hem in Nederland. Mensen vinden hem ongelooflijk inspirerend. Hij staat op de foto met de koning, hij heeft de vlag mogen dragen op de Olympische Spelen. Dus hij is een sportheld. Maar of dat altijd op de manier, of hoe die wordt neergezet, of dat altijd recht heeft gedaan aan de grote atleet die Tjerendi toch is en was eigenlijk. Zoveel Olympische finales gerend. Ik denk dat dat nog wel eens een beetje onderbelicht blijft, onder het soort van plaatje van de altijd vrolijke optimist. Maar daarachter schuilt ook een hele grote atleet, die ik denk dat we best wel wat meer mogen waarderen in Nederland.